De voorbereidingen voor de ter aarde bestelling van de vorige week overleden schrijver en dichter Michael Slory zijn bijna afgerond. Suriname heeft in één keer wederom twee grote Surinamers kwijtgeraakt, onder wie James Ramlal en Slory, zegt Johan Rozer, beleidsadviseur van het directoraat cultuur. Volgens hem was Slory een veelzijdige schrijver en dichter die sedert 1961 begonnen is met schrijven en dat is blijven doen tot hij niet meer kon. Zijn legacy moet volgens Rozer dan ook op een waardige manier worden herdacht. Maar zoals dat staat in een recensie, is Slory een schrijver die alles wat hij rook, zag, bewegen, kon zien, hoorde, maakte hij een gedicht. Dus in dat opzicht is hij heel erg uniek voor ons. Maar in het algemeen heeft hij ontzettend veel bijgedragen aan de ontwikkeling van de Surinaamse taal ook. En hij was Tsernang met name en hij was heel erg geïnteresseerd in Spaans. Dat was ook zijn studie. Maar hij heeft dus ook andere talen heeft hij gebruikt om zijn gevoelens neer te zetten. En dat is toch wel haast niet te vergelijken met wat andere dichters tot op dit moment in Suriname hebben gedaan. Rozer gaat verder in op de voorbereidingen van de Singinity en begrafenis die mede gecoördineerd worden door het directoraat cultuur. Ook een begrafenis met staatseer. En de staat komt ook in met voor een belangrijk deel voor de kosten betreft van Slory's uitvaart. En ik kan in dit verband zeggen dat er op donderdag 27 december in de congreshal er een Singinity / herdenkingsavond wordt gehouden. Waarbij we de traditionele Singinity hebben. En dat in het programma, daartussen is opgenomen een bijdrage van de schrijversgroep 77. De volgende dag, op 28 december, vindt vanaf 2 uur de uitvaartdienst plaats in de Raadspoorkerk aan de Mahonilaan. En later op de middag wordt hij begraven op de Rooms-Katholieke begraafplaats. Johan Rozer, beleidsadviseur van het directoraat cultuur. Hij sprak vanmorgen over de voorbereidingen van de ter aarde bestelling van de vorige week overleden dichter en schrijver Michael Slory. Slory was 83 jaar en wordt op vrijdag 28 december begraven.